The first game is a game of strong point where we try to push up this tree line to get to the objective. Kom terug naar rechter. Achter de boom. Die merkjes aan het opkomen, die staan achter. Meneer! Moet je wel medicen, hè? Niet dood doen. Ik zwaar onder de vuur, jongens. Voilà. Ja, ik kom. Ga nu die bosjes hierover. Kevin! Ja? Hoe zit jij daar, jong? Hey. Ik kan hier nog geen man bij komen tegen een boom. Ja. Er komt nog iemand bij, hè? Tegen een boom. Ja, ik kom naar uw boom, oké? Ja? Alright. 3. Wie gaat er eerst? Oh, sorry, op 3. 1, 2, ga naar die kant. Niet te het bellen. Nee. Ga. Uit. Nou, laat dat er helemaal eens gaan lopen.
Kom maar voorheen op de boom. Hit. Dat man. Ik ben niet turbine. Ja? Ja. De deur is toe. Is die down of niet? Oh, niet jongens, shit, dan schiet ik gewoon. Maar dat weet je niet, dat komt misschien rustig zijn en dan staan gelijk kwijt dat is. Die heeft je allemaal gepakt of wat, Kevin? Maar dat ligt een beest. Hè? Wacht even. Dat zie ik kan functioneren. Is het helemaal leeg deze? Dus is het hier al onze kant. Ik weet niet of het ondertussen naar binnen is gekomen. Dus zijn niet. Zie je dat de matjes ook moet pushen? Dus wat is er altijd hier? Ook hier hè? Waar? Alle bier van de deur. Nee. Pak 11. Ja, Mick. We moeten nog man hier hebben, hè? Jij doet geen kom zeker, of wel? Wat hè? Heb jij koms? Ja, hier hè. Zeg maar dat wij direct op deze plaats assistentie nodig hebben. Ja, goed. Ik ga volop komen. Hai. En wat ik even in de dus daar gerokt, hè. Is er nog volk onderweg? Nee? Hup, hou de wapen omhoog, hou de wapen omhoog. Helemaal van Matthias. Robert. Hè? Ja. Ga maar. Keanu, kom eens. Kom eens. Zie je daar kopjes? Ja. Je ziet die oranje dienstje, hè? Dat liggen kopjes, hè? Ja. En ik weet niet wat dat je moet voorstellen. Goeiedag.
niet veel. Kun je even zijn steeds? Oeh. Nou, we hebben nog 4 erbij. De building is niet volledig gekleerd, hè, dus ik zou eerst heel de building zitten. Is dat hier gewoon plaats voor u? Of wil jij meer naar boven? Ik ga naar daar gaan. Alright.